Goedemiddag, we staan hier bij Atelier Oeteverf. En bij Atelier Oeteverf komen door de week allemaal kunstenaars om hele chique schilderijen te maken. En 2 van die kunstenaars hebben speciaal een schilderij gemaakt voor het goede doel, de speelgoedbank. En een van die kunstenaars is Anja. En daar gaan we nou even met praten. Hallo, wie ben jij? Anja Kleine-Staarman. Hallo, en dat schilderij, heb jij dat toevallig gemaakt? Ja, voor jullie extra. En ja, nou kan jij dus heel goed schilderen. Hoe ben jij begonnen met schilderen? Ja, eerst met op papier tekenen en dan inschilderen natuurlijk. En kun je eens aan de kijkers vertellen wat je allemaal op jouw schilderij geschilderd hebt? Ja, caravan. En blokken en Lego en knikkers. En nog een pop. En een auto. En springtouw staat erbij. Ik zie je, dat is prachtig. En kun je me nog eens vertellen wie jou dat schilderen heeft geleerd? Ja, hier bij Oeteverf, Ruud en Mariska en Theo. En hoeveel dagen kom je hier eigenlijk om te schilderen? 5 dagen in de week. En is dat niet vermoeiend? Ja, een beetje, maar ja. En als je dan 's avonds thuis bent, ga je dan nog door met schilderen thuis? Nee, de muziek luisteren en zo knutselen. Dit schilderij is geschilderd door Jacques Rijks. En ook hij schildert een aantal dagen in de week bij Atelier Oeteverf in Panningen. Hier kan op geboden worden vanaf €140.